Op de bank zit de band, de Flying Trashcans. Meestal meer meisje vrouwen, maar Jort en mij 2 heren. We hebben zo'n paar de gasten in de studio en net zonder reden, want het is een geweldig leuke band. Maar zoals mij een heel soort bands in Wurg, er is net zo volle yield meer in die muziekindustrie te halen om platen op te nemen. En dus hebben ze wat stiepen nodig. Verderk Zuidnoegen, heren, welkom. Dank u wel. Hoe is het met de Flying Trashcans? Ja, goed. Ja, gaat supergoed. Ja. Live en kicking. Ja, zeker, absoluut. Drok de waanden dus met nieuwe nummers. Ja, we gaan morgen de studio in. Dus lekker bezig, ja. Ik kan me voorstellen, hoeveel nummers wil je mij ook opnemen? We gaan morgen eentje opnemen en hebben er 5. Dus, En wat moet het uiteindelijk worden? Een complete full-length album of moet het een EP worden? Ja, het wordt een EP. En het wordt een speciale EP natuurlijk. Daarom gaan wij crowdfunden. We willen het uitbrengen op 10-inch vinyl. Gekleurd vinyl. Mooi, supermooi artwork. Dus het moet een kunstwerkje worden, zeg maar. Ja, nou, het wordt valt al even. Je bent je eigenlijk omdat de crowdfund-actie volgens mij juist er begonnen is. Meestal kun je hem helpen om die plaat uiteindelijk te krijgen. Maar je hebt dus al een aantal nummers opname. En die ene komt er dan bij. Maar je moet het dus nog helemaal roemheidje, begreep ik. ja, klopt. We zijn nu nog druk bezig met het maken van de EP. Hij moet nog geperst worden. Nou, sterker nog, we moeten dus nog 1 nummer opnemen. En dat moet gemixt, gemasterd, geperst. En er moet artwork worden gemaakt. En het moet worden gedrukt. En het moet worden distribueerd en dat soort dingen. Dus we zijn er nog lang niet. En we hebben nog wel geld nodig eigenlijk. Dus, Goed, crowdfunden. Hoe kun je hem stiepje? Hoe kun je mensen die no joggen en harkje? Zeggen nou jongens, wist wat? We helpen even die man. Nou, dat kan op voordekunst.nl. Als het dan ziek is het Flying Trashcans, dan komt het op de pagina. Het kan ook op onze Facebook, daar hebben we ook wel linkjes op vermeld en alles. Maar het kan op voordekunst.nl. Ja. En wat krijg je ervoor? Want vaak met crowdfunding krijg je er hoe meer yield als juist, hoe meer leukere dingen als we hebben krijgt. Ja, we zijn nu creatief bezig geweest. Je mag even vergaderen. Ja, precies. Nee, we hebben een gezellig bier dronken, marginaal. En er zijn wel wat leuke dingen uitgekomen. We hebben bijvoorbeeld een echte Trashcan Cup georganiseerd. Dus dat mensen bij, wat wie het? €40. Dan zit op een hele toffe EP. Krijgt hem en digitaal. En dan krijgt nog een safe-druk poster erbij. Een exclusieve safe-druk poster. En dan voor €40 dan mag je dan een Trashcan Cup. En dan dat is een voetbaltoernooitje in huis. En nou ja, de winnaar die wint de echte Trashcan Cup. Wat leuk man. Dus voetballetje en een band. Ben je wel goed in voetbal of net? nou, ik was spits bij Blauw-Wit. En nee, maar dat komt wel goed. We gaan wel winnen. Dat is wel zo. Je koopt zeg maar wel een wedstrijd, maar die ga je wel verliezen. Dat is jammer. Zo werkt dat. Waarom naar de muziek, jongens? Wat zei Slam? Morgen uit het laatste nummer opname worden. We kennen hier een beetje natuurlijk muzikaal, maar wat kunnen we verwachten muzikaal? Het is krek wat meer uitwerk of zo. Nou ja, volle jam natuurlijk in uw zoefnak. En ja, we gaan goed nagedacht door de muziek die we maken willen. En ja, morgen komt er weer een ei op. Hij is nog steeds in het proces van schreeuwen. En we zijn nog steeds bezig om hem uit te maken. Maar dat gebeurt in de studio, dus nog wel het in en oor. Het is dus net zo van jongens, we komen binnen door uw takes en we zijn weer clear. Nee, we gaan nog heel veel mixen. En we zorgen dat het zeg maar 1 mooi verhaal wordt. Van begin tot eind. Ja. En dat het echt een luxe ding wordt. Helemaal een titel voor de EP? Ja, Escalation. Mooi words, ik wil wel hingen. Flying Trashcans, te steunen dus via, neem het adres nog even. Voordekunst.nl. Ja. Flying Trashcans, even een opzichtje. Je maakt een cd'tje met hem. We kennen ook een fragment al jaren van Nijwerk. Ja, dat is de single die hebben we in mei uitgebracht. En dat is deze. En die komt op de EP. Dus deze kijken open. Arboreal retreats, rendezvous on the southern skies, South American mining, ports on concrete coastlines, azure, cyan, cobalt, indigo. Down in Central Europe, no place to go. Lost in neon signage to a
starless sky. All your friends have left you, and it's far too late to wonder why. Maroon, scarlet, crimson.